bestaan was nooit geweest. Maar Jannes en Gratje konden ze ook heel nu redden. Al meeskes hadden hun leven lang arbeid en knoord en leutje boerderijtje ergens voor op het hoge land. Gratje had erfd van haar olu en was onderhaads voor de generatie op de eigenste stee. Een paar kaarden, wat hounder, 5 schopen en luddig moustoentje moesten zorgen voor het dagelijks gerak. Net als bewoners was het hoeske oud en af en geen stuver meer weerd. Met een alrijden dak en muren vol scheuren zal baron aardbeben nooit overleven. Dus was het eigenlijk nooit vertrouwd er nog te wonen. Nam hij zegt, achterstallig onderhoud en niet gerelateerd aan gaswinning of aardbevingen. Dus was geen veiligheid te houden. Ach, ze was nog ja geen klant. Er waren nog stookt op brandhout en aaien komen. Als eerder willig bleef, kon ze zo best middenbeiden tot eind op het Oolstee redden. Maar het zal nou zo wezen dat dragemitten van aardbevens haar vervrouwd touwhoes uitjuichen. Burgemeester haar zegt dat het nooit meer veilig was en ze op zoek moesten naar een ander heimstee. In eigen dorp was geen ander onderkomen en het verzorgingshuis het dichtst in omgeving werd touwgelijks met een paar anderen om reden van bezuinigen sloten. Angswoord in het groot laug was nog wel stee, maar door kregen olden van zo'n geen sloeg op. Maak al die drukte in zo'n grote stad kon ze nooit oren. Boven dat woonden en werken kinder en kleinkinder ook op het hoge land en kwamen al gedurig even langs. Het leutje pensioentje en de oorzaak was een storig haar versleten. Om reden Gratje, dat hij al zetje behoorlijk sankelmankel was, extra zorg gebruikte. Eigenlijk kwam het al Wiefke al in aanmerking voor het tehuis. Maar dat zal haar dood wezen. Zij kon nooit zonder een kader. Het hele leven hadden Jannes en Gratje noberplicht hoog in het vaandel had. En stonden bij verdraaid en armo uit voor een ander klaar. Vandaag gevolgens dat er bij toerbeurt al door een van kinder, familie, nobers of vrienden overvlauwerd kwam. Als de kleinzoon had er al de dags door de week een leutje kamertje, om reden hij door veel dichter bij het werk was. Maar ja, al dag van Jannes en Gratje werd bepaald door die verrekte aardbevens.